We staan vandaag in de gemeentesluis bij de markt in Oostburg. De stelling van de week luidt: er moeten meer toeristen komen naar de gemeentesluis. Ja, dat is ook zo. Maar ik denk dat dat geleidelijk aan wel komt door de lockdown. En door alles wat er eigenlijk gaande is, denk ik dat de mensen heel voorzichtig zijn. Maar dat komt wel terug. Maar we moeten geduld hebben. En dat hebben we niet altijd. En bent u dan voor of tegen plannen om meer recreatie voor toeristen mogelijk te maken in de gemeentesluis? Daar ben ik wel voor. Maar dat moet ook een beetje beperkt blijven. En moeten er ook woningen bij komen voor de werknemers? Ja, natuurlijk. En ja, ook eigen volk. Want de jeugd, daar is het zo moeilijk voor om een huis te kopen. En dan gaan al die investeerders, die gaan met alles weg. En daar zouden ze een klein beetje moeten inperken. Dat vind ik ook, want het is hier heel mooi wonen. Ik ben hier geboren in Zeeuws-Vlaanderen. En het is hier prachtig en rustig. En overal leuke plaatsen. En aan de zee is het leuk. En in het binnenland is het leuk. En ik woon hier super graag. En waar woont u dan, als ik vragen mag? Aardenburg. In Aardenburg. Dat is West-Zeeuws-Vlaanderen. In de polder, ja, dat klopt. Dat wat ik zal zeggen. Ga naar Sluis. Sluis is goed voor de toeristen. Dus zeker aan te bevelen. We gaan er naartoe. Alsjeblieft. Dat vind ik eigenlijk een heel goed idee, want ik heb het idee dat er steeds minder toeristen komen. Dagjestoeristen nog wel, maar echt toeristen die wat langer blijven. En ik denk dat dat eigenlijk best wel goed is, want Sluis heeft gewoon heel veel leuke dingen. In Sluis heb je een heel leuk museum, we hebben een prachtige kust. Heel vaak al bekroond met de blauwe vlag. Wat gewoon toch een teken is dat het heel schoon is. Het schoonste water. Het schoonste water. We hebben prachtige stranden, maar ook heel mooie duinen waar je gewoon heerlijk in kan fietsen, kan wandelen. De lucht is eigenlijk heel schoon hier in Zeeuws-Vlaanderen. Dus voor mij, laat maar meer toeristen naar Sluis komen. Ik denk het zijn genoeg toeristen hier. Er wordt gebouwd en gebouwd en gebouwd en er komen immer meer mensen en alles verandert zich, niet aan het beste. Ja, nou, ben ik het volledig mee eens, meneer. Wat kan ik er verder over zeggen? Het is belangrijk dat de toeristen komen naar Zeeland. In heel Zeeland, maar natuurlijk ook in Sluis. En waarom is dat belangrijk? Voor de leefbaarheid, denk ik. Voor het voortbestaan van alle ondernemers. Toevallig is mijn zoon zelf ondernemer hier op de markt, dus ik praat ook een beetje voor hem. Het is erg belangrijk. Dus meer toerisme, meer omzet, meer werkgelegenheid. Sowieso. Ja, werkgelegenheid is natuurlijk ook een belangrijk punt. Absoluut, ja. Dan moeten er wel wat meer woningen komen voor de werknemers. Dat is wel zeker. Die zijn er nu op het ogenblik veel te weinig. Ja. Er mogen meer toeristen komen naar de gemeentesluis, maar ze mogen niet alle huizen kopen voor de starters. Deze hebben geen kans om een huis te kopen. Dus meer toeristen oké, maar meer huizen. Meer huizen voor eigen bewoners. Absoluut. Aan betaalbare prijzen. Het zit er weer op. De stelling van de week: er moeten meer toeristen komen in de gemeentesluis. De meeste mensen zijn het daarmee eens, maar stellen er wel voorwaarden aan, zoals dat er meer woningen gebouwd worden. Tot de volgende week.